In de naam van Jezus, geliefde kijkers en luisteraars, dit is uw eigen programma The Best Is Yet To Come. Mijn naam is Steven Reyme en zoals altijd vind ik het een bijzonder voorrecht om wederom in uw huiskamer te zijn. U bent misschien net wakker, u bent bezig ontbijt klaar te maken. Wat u ook bezig bent te doen, weet dat God van u houdt. En dat het de liefde van God is dat u deze morgen weder bent opgestaan. Je ziet de dag, je ziet de nacht, de nacht vloeit heen, is heldere dag. Er is blijdschap in mijn ziel te weten, Jezus mint ook mij, is mij meer dan alles waard. God heeft u doen wakker worden en God wil u brengen op hoogte waar u nog nooit eerder bent geweest. Daarom als u kijkt naar het programma zeg ik altijd tegen u, open uw geestelijke oren, open uw geestelijke ogen en sap dat kadolop you. Ik wil groeten de mensen in Nikeri, de mensen in Saramaka, de mensen in Koroni, de mensen daar in het oosten, Marowene, Komowene. Ik wil ook groeten de mensen daar in het verre binnenland. Daar op Brokobaga, dat soort plaatsen. God houdt van u, God heeft een plan met uw leven. En ik wil ook uiteraard groeten de mensen in Paramaribo, Wanika, Sipaliwini, al dat soort districten. Gado Lobunu en Gado Apwaplan, Nangolibi. En ook wil ik groeten de mensen die luisteren via internet, waar u ook bent ter wereld. U hebt nog een Surinaamse band, je Lopstrana en je Arca-programma, die is the best is yet to come. Aan een toeval dat je lukt. God heeft een plan met uw leven en hij wil u brengen naar hoogte waar u nog nooit eerder bent geweest. En ik wil vanmorgen praten over een heel bekend onderwerp die eigenlijk de mensheid wil eigenlijk niet met het onderwerp dealen. Maar dat onderwerp heeft ervoor gezorgd dat wij mensen vandaag zijn in al die misère, in al die ziekte, in al die toestanden, in al die dingen, oorlogen. Alles wat we meemaken komt door een heel eenvoudig woord dat men noemt zonde. Laten we gaan naar Romeinen 3 vers 23 waar de Bijbel praat over zonde. De Bijbel zegt daar, want allen hebben gezonden en derven de heerlijkheid Gods en worden om het niet gerechtvaardigd uit zijn genade door de verlossing in Christus Jezus. Allen hebben gezonden. En je kan zeggen, maar pastor Steven, ja, Adam en Eva hebben die fout gemaakt. Dat is inderdaad waar. Zij hebben de fout gemaakt in het paradijs. Maar je ziet dat mensen, hun nageslacht, dezelfde fout nog blijven maken. Mensen willen leven onder zonde. Het woord zonde betekent in het Grieks harmatia. Harmatia. En het betekent niets anders dan een doel missen. Met andere woorden, Gods plan missen. En daarom zegt de tekst, want allen hebben gezonden en derven de heerlijkheid Gods. Een andere vertaling zegt, missen de heerlijkheid God. U moet weten dat God mensen gemaakt heeft naar zijn beeld en naar zijn gelijkenis. En vanaf het begin wou God hebben dat mensen hem zouden representeren op aarde. Mensen zouden zijn God op aarde. Mensen zouden tonen Gods beeld en Gods gelijkenis. Zijn beeld, dat is de manier hoe hij is. En zijn gewoonte, de dingen die hij doet, die goedheid van God, zouden de mens demonstreren. Maar we zien dat na de zondeval, kort daarna na de zondeval, had je al die eerste moord. Kain heeft Abel gemoord en daarna heb je verschillende dingen die zijn gekomen. En de Bijbel praat in het verhaal van Noach dat de aarde vol geweld was. En wat is er gebeurd? God moest die aarde vernietigen. Zonde is een verschrikkelijk ding. Behalve dat zonde betekent dat je Gods heerlijkheid en Gods doel mist, betekent zonde ook dat je ongehoorzaam bent aan de wet van God. Mensen willen vrij en losbandig leven. Mensen willen bijvoorbeeld, laat me een mooi voorbeeld geven. Sommige mensen willen getrouwd zijn, maar willen tegelijkertijd nog een buitenvrouw hebben en tegenwoordig ook een buitenman. Dus ze willen gewoon losbandig leven. Ze willen leven zoals zij dat willen hebben. Mensen willen doen wat ze willen. Anderen willen stelen, anderen willen roven, anderen willen oplichten, anderen willen corruptief zijn. En ze willen niet dat je het noemt onder het noemer van zonde. Ze vinden dat je bent vrij om te leven zoals je wilt hebben. Anderen willen God niet eens dienen. Ze willen andere goden dienen, ze willen eigen dingen doen, ze willen bepaalde dingen doen die ze geleerd hebben en vinden dat die dingen hun God zijn. Anderen vinden dat een beeld hun God is, anderen vinden dat een boom hun God is, anderen vinden dat een taboe hun God is, alle soort dingen. Maar ze vergeten één ding, dat God ons gezegd heeft dat Hij alleen God is en niemand anders. En wanneer wij niet willen leven zoals God dat wil hebben, dan missen we Gods plan. U moet weten dat Adam
en Eva. De Bijbel zegt dat God ze gemaakt heeft naar zijn beeld en naar zijn gelijkenis. Ze waren perfect gemaakt. En ze zouden in staat zijn doordat ze perfect gemaakt worden om Gods plan uit te voeren op aarde. Maar je weet, de duivel heeft Adam en Eva kunnen verleiden en misleiden. En toen is de zonde gekomen. En vanaf toen hebben we gezien dat de mensheid alleen maar de richting van de slechtheid opgaat. Hoe makkelijk, of laat me het anders zeggen, hoeveel moeite u ook doet om goed te leven, toch je ziet dat hij wan kwaai ding je. Toch je merkt op dat toch je hebt een neiging voor de zonde, een neiging voor de kwaai. Hoe komt dat? Omdat wanneer je geboren bent uit Adam, dan erf je ook eigenlijk, je erft ook het geaardheid van Adam. En daarom moest God Jezus Christus sturen, dat Jezus Christus moet komen op aarde, zodat mensen wederom geboren zouden worden. Dus alle mensen die uit Adam en Eva zijn geboren, hebben automatisch die geaardheid van Adam. En Adam ben de man, dat is zonde, dat zei ik zo. De gram, alle alles maar zijn geboren in grondtafel, automatisch een zonde. Maar Jezus Christus had geen zonde. En hij is op aarde gekomen. En wanneer we Jezus accepteren als onze heiland en verlosser, dan krijgen wij de geaardheid van Jezus. En dan ga je merken, en daarom we karas aan dat draai libi, in een wakamoro baka Adam, je wakano baka Jezus, in het doet het zelf Adam moro, je doet het zelf Gado. En dat kan alleen wanneer je wederom geboren moet worden. En je weet, u kent het verhaal van Nicodemus. Nicodemus ging naar Jezus en hij zei tegen Jezus in Johannes 3, ik weet dat u een geweldige man Gods bent. En ik weet dat u van God komt. En Jezus heeft hem toen gezegd, kijk, je komt en je zegt me dat, maar wat wil je eigenlijk wezen? En Nicodemus zegt tegen Jezus, wat moet ik doen om het eeuwig leven te krijgen? En Jezus heeft gezegd, je moet wederom geboren worden in 3 juli. Je moet uit die geboorte van Adam komen en in die geboorte gaan van God. En Nicodemus begreep niet. Hij zei, moet ik weer in mijn moeders schoot gaan om weer te geboren worden? En Jezus heeft gezegd, nee, je moet 3 juli. Wat je moet doen, je moet mij accepteren als jouw heiland en verlosser. En het moment je dat accepteert, dan komt mijn geaardheid in jou. En dan ga ik dan stap voor stap jou veranderen. Dat je in plaats van zondig leven een heilig leven zal hebben. U die kijkt en luistert vandaag naar het programma. Je actie schrijft af. Zij de meeuwen doe de kwaai. Omdat je zonder bent. Omdat u uw leven nog niet gegeven hebt aan Christus. En zelf wanneer je leven gegeven hebt aan Christus. Als je niet dicht bij God blijft. Dan merk je dat je automatisch toch je wango zonde. Maar oké, je hebt meer ervaring vanwege de goddelijkheid van God in jou. Dus je maakt moeite voor de zonde. Dus ik wil u die kijkt en luistert bemoedigen. Dat als u een heilig leven wil leiden. You know, doe de kwaai zei doen. Mang je arkimino, wakamoro die je vrouw. You know, uru die je vrouw. Uma je lukume you know, regeer moro en meki regeer ina oso en mek trobi ina bierte of mek trobi na skoro. A enige fasie van God ook je voor je kan veranderen. Je take in zoon Jesus Christus in jullie. En if you do that, dan je libo de geheel anders. Er zijn miljoenen mensen en ik weet er zeker van dat u een paar kent. Maar kan de deen uw familie of een vrienden of een maat of je. Dan gi en libi abra naar Jezus. En je ziet dat God verandering. Want zonde en meki dat we go juist verder van God verwijderen. Maar te je giu libi abra naar Jezus Christus. Dat je komt dichterbij naar God. En dat je maar libi aan God libi. Prijs de naam van Jezus, geliefde kijkers en luisteraars. We praten vanmorgen over zonde. En ik heb u uitgelegd dat zonde betekent het plan van God missen. Het doel van God missen. We zien het zo vaak in het dagelijks leven. We zien dat je zin bijvoorbeeld wat boy gaat op scoren. En doordat als zonde de in en liever hier scoren kan de go zwaar drugs. Het doe lolo sani of go roof of doe sani. Omdat als zonde de in. Maar wanneer je Jezus Christus accepteert als jouw heiland en verlosser, dan kan God u de kracht geven om nee te zeggen tegen zonde, nee te zeggen tegen drugs, nee te zeggen tegen de verleidingen die de duivel brengt in uw leven. Laten we verder nog een tekst gaan lezen. De Bijbel zegt in vers 25, hem, Jezus Christus, heeft God voorgesteld als zoenmiddel door het geloof in zijn bloed om zijn rechtvaardigheid te tonen, daar hij de zonde die tevoren onder de verdraagzaamheid Gods gepleegd waren, had laten geworden
En om zijn rechtvaardigheid te tonen in de tegenwoordigheid, zodat hij zelf rechtvaardig is. Ook als hij hem rechtvaardigt, die uit het geloof in Jezus is. God heeft Jezus Christus eigenlijk laten opofferen. Hij heeft hem opgeofferd. En daarom staat er ergens in de Bijbel, zie het lam Gods dat de zonde der wereld wegleed. Want wat we ook deden vroeger, we konden die zonde niet overwinnen. Dat gaat ook alle vast dat maar met Jezus broeder long. En hij heeft Jezus opgeofferd. En elke keer dat wij gaan naar Jezus, dan worden onze zonden vergeven. En niet alleen vergeven, de zonde heeft geen kracht meer in ons. En kunnen we komen op de plaats om God te dienen zoals wij dat willen hebben. En geliefde kijkers en luisteraars, u die kijkt naar het programma vandaag. Je actie schrijft af van je tang in het drugs. Van je tang in ziekte. Van je tang in zwakheid. Van je tang in vloek. Ja, want zonde is ja ook toe vloek. Je actie schrijft af. Wanneer je Jezus Christus niet kent, dan heerst de zonde als een heerser over je lichaam. Dus alles als je padu, dan je grandpadu tegen God. En de kies daardoor als straf naar een vloektap in. Alla de zijn dat moeilijk in je leven. Maar terwijl je tegen Jezus aanlegt je heiland en verlosser, dan ga je merken dat die blessing ik kon naar je leven. Je leven is veranderd. Misap dat soms moet ik ja, ik kom bobo, je naar vriendje, in een gwa dansen, in een douche moro. Maar u moet weten, als zou je willen gaan, je doet een nieuwsman. Dus je hebt niet het verlangen meer om het zondig leven te wereld. Kijk, de wereld houdt van party, houdt van dat soort dingen. Maar ik kan u vertellen, en u die daar zit en kijkt naar me, u bent zelf getuige. Toen drinken soppie zo dat, maar dat toch weer vieren. Toen u seks gaan om een vrouw, en toch, maar dat weer vieren dat, sang me mankeren wansani. Mijn brada muziek, zij zegt je mankeri, naar Jezus je mankeri. En daarom moet u het zondig leven laten. En Jezus Christus accepteren als uw heiland en verlosser. Waarom? Omdat Romeinen 6 vers 23 zegt, want het loon dat de zonde geeft is de dood. Maar de genade die God schenkt is het eeuwig leven in Christus Jezus onze Heer. Ik wil u bemoedigen deze morgen. U hoeft niet zwak te leven. U hoeft niet ongelukkig te leven. U hoeft niet in problemen en in ziekte te leven. Neem Jezus aan als uw heiland en verlosser. En God gaat uw leven totaal transformeren. En u zal zien dat u niet meer zal zijn een zwakke man. Maar u zal zijn een kampioen op deze wereld. Laat ons bidden. Vader God, ik dank u wel voor dit moment. Voor de kijkers en luisteraars die luisteren naar dit programma. Heer, u kent ze. Sommigen van hen moeten hun leven geven aan u. Ik bid mij God dat u ze zal aanraken en u ze zal overtuigen om hun leven te geven vandaag aan u, mijn God. Vader God, ik bid mij God voor alle mensen die kijken vanuit het ziekenhuis. Heer, ik bid mij God dat ze die overtuiging zullen hebben dat u in staat bent om ze te genezen. Als ze hun leven geven aan u. Heer, ik dank u wel ook voor de mensen die zijn in de verschillende gevangenissen. Zegen ze, Heer. Geef ze wat ze nodig hebben, mijn God. In Jezus' machtige naam. Amen. Geliefde kijkers, het is belangrijk dat u leven geeft aan Jezus. En misschien kijkt u naar het programma en zegt, pastor, ik beg u, maar ik wil niet naar Jezus. Ik beg u wel, ik bless u, maar eigenlijk wil ik niet naar Jezus. Dan wil ik u vragen om een gebedshouding aan te nemen en met mij te bidden. Zeg mij na. Zeg, Vader God, ik weet dat ik een zondaar ben. Vergeeft u mij al mijn zonden. Die bewuste zonde en die onbewuste zonde. Heer, ik wil alle zonde achter mij laten. Was mij schoon. En ik nodig Jezus uit om vandaag in mijn hart te komen leven. Dank u wel, Vader God, dat u dat doet. In Jezus' machtige naam. Amen. Geliefde kijkers, als u dat hebt gedaan, dan moet u weten dat Jezus vanaf dit moment al uw zonden heeft vergeven. U bent als een baby rein. U bent wedergeboren. Ontkoppeld van zonde. U hebt nu niet meer de geaardheid van Adam, maar u hebt de geaardheid van Jezus Christus. U bent een nieuw leven, een nieuw schepping. De Bijbel zegt, wie in Christus is een nieuwe schepping. Het oude is voorbij en een nieuw leven is gekomen. God houdt van u. God gaat u zegenen. We proberen een kerk te bezoeken waar ze Jezus prediken, krachtig en geloven in de werking van de Heilige Geest. En als u een gemeente bezoekt, dan gaat God u op hogere hoogte brengen waar u nog nooit eerder bent geweest. God heeft een plan met uw leven. En ook deze morgen wil God u dicht bij hem hebben, zodat u kan zijn iemand die potentieel alles kan bereiken. Waarom? Omdat God met u is. Ik groet u. Weet dat God van u houdt. En weet dat ook deze morgen zijn zegen op u rust. Ik groet u tot de andere keer.